Oh. Ik heb maar Een neger is zwart en een blank is wit. Zwart-wit! Ik vond hem geweldig, hij is een shit. Zwart-wit! Mijn vader is zo soepel van haren en klip. Zwart-wit! Mijn vader is ouder en ik ben een kid. Zwart-wit! Wij voelen ons super, de rest is in het wit. Zwart-wit! Hij zit op de zijspoor, ik zit op de rit. Zwart-wit! Wat zijn jullie zwak, ik heb een pit. Zwart-wit! Blijf jij nou maar staan, dan ik lekker zit. Zwart-wit! Wat jij bent een slof, wij maken hit. Zwart-wit! Kijk daar nou een beugel, hier een heel gaaf gebit. Zwart-wit! Ben jij nou zo'n moek, voel me heel fit. Zwart-wit! Het is hier donker, bij ons is het gewit. Zwart-wit! Neem jij maar dat, dan neem ik iets van dit. Zwart-wit! Ik ben Helene en hij is steeds fit. Zwart-wit! Wij hebben borsten! En wij hebben een lid. Pas al staan. Pas al staan. Wat zei? Pas al staan. Daar gaan staan. Pas al staan. Dag, Pingwing! Hij heeft wel een lef voor een lef. Dames, wat is er van uw dienst? Hi, ik zoek witte schoenen, hele moderne. Maar mevrouw, waarom neemt u geen zwarte schoenen? Er is een veel grote keuze in. Dat kan wel zo zijn, maar u hoorde tot duidelijkheid dat ik een witte schoen dragen. Wit, roze. Dames, luister nou toch. Ik kan uw zwarte schoenen alleen maar van harte aanbevelen. De keuze is werkelijk overvloedig. Meneer, misschien niet te begrijpen, maar ik wil graag. Nee, je zal heel graag witte schoenen passen. Kijk nou niet dat ik u niet begrijp. Ik zeg alleen dat wij in zwarte schoenen een veel groter assortiment hebben. En dat u zo een veel betere keuze kunt maken. Ten slotte wil ik graag tevreden klanten. Als ik echt de tweede klanten wil, waarom probeer je dan dingen aan te smeren die ik van het hele leven wil? Zie je